Goedendag en welkom op deze korte reportage over de buskaartjestarieven in Nederland. We gaan enkele regio's vergelijken en aantonen dat het tarief in Zeeland ongezien veel te hoog is. Voor een kaartje die 1 uur geldig is betaalt u te Hulst busstation of Terneuzen en andere regio's van Zeeland, €8,65. Er is vaak maar 1 bus per uur waardoor u het kaartje van €13 moet kopen die 90 minuten geldig is. We kunnen vergelijken met enkele andere regio's zoals Amsterdam, daar betaalt u slechts €3,20 voor een kaartje. En in Den Haag is een kaartje van €4, 2 uur geldig. De dagpas in Zeeland kost u €21,50. Er zijn veel klachten en zelf tot de ombudsman dat dit veel te duur is. In zone Limburg betaal je €10 voor een dagkaart, in Utrecht €7 en in Amsterdam €8 als voorbeeld. In Zeeland moet je op de avond extra ook de taxi betalen om terug thuis te komen. Dan kan je geen dagkaart gaan verkopen die dubbel duurder is dan alle andere regio's van Nederland. De tarieven in Zeeland waren enige tijd geleden veranderd naar €4 voor een kaartje die 2 uur geldig was, maar Connexion gaf als reden dat dit tijdelijk was omdat de chauffeur geen kaartje kon verkopen. Je moest met je smartphone het kaartje aankopen. Nu dat de chauffeur wel het kaartje kan verkopen, is dit tarief verdwenen en betaalt u het dubbele of 3 keer dit tarief. 1 uur reizen €8,60 of 90 minuten reizen €13. Waarom mag men niet meer reizen aan het tarief van €4? Deze was aangepast aan de rest van Nederland. Zie ook het artikel in de krant van pzc.nl, de link is onder het filmpje. Toen het tarief €4 was, moest er bevestigd worden dat men ook van bus mag overstappen. Dit alles was geregeld en fijn voor de reizigers. Het is onbegrijpelijk dat men in Zeeland geen vast tarief wil toepassen en 1 abonnement voor de regio. Hierin moet verandering komen dat iedere reiziger een gemiddelde betaalt zoals in de rest van Nederland. De OV-chipkaart biedt weinig voordelen omdat de tarieven zo hoog zijn in Zeeland. U betaalde Hulst naar Goes €8 heen en terug met het QR-ticket. Nu betaalt u met het kaartje tijdticket, €26 heen en terug. En met de OV-chipkaart €22 heen en terug. Gelieverde buskaartjes en ritten aan te passen zoals in de rest van Nederland. Reizen met het openbaar vervoer moet betaalbaar zijn voor iedereen.